Welkom op mijn Slow Stitching kanaal. Vandaag laat ik zien hoe je deze dubbele jojo's maakt. Kijk, een jojo, dat is eigenlijk een rond lapje wat je hebt samengetrokken. En dat is een van de leukste applicaties die je bij het Slow Stitchen kan gebruiken. Nou, laat ik eerst even zien hoe je zo'n gewone jojo maakt. En daarna vertel ik wel even verder hoe ik deze jojo's heb gemaakt. Kijk, als je een gewone jojo maakt, dan heb je een rond lapje. En daar ga je met rijgsteekjes rondom doorheen naaien. En als je er helemaal rondom bent, dan trek je het aan. Kijk, zo. En dan gaat het rimpelen. Zo, en dan ga je net zo door totdat het er zo uitziet. En dan doe je hem plat. Kijk, dit is even heel snel uitgelegd. Dan doe je hem plat. En dan krijg je dit effect. Nu vond ik het eigenlijk wel leuk om de jojo's een beetje te versieren. Deze jojo heb ik gemaakt zonder een versiering. En bij deze jojo heb ik een kantje gebruikt. En om het nog eens even te laten zien, een rond lapje en dan naai je een kantje gewoon mee. Ik zal het zo meteen laten zien hoe ik deze jojo heb gemaakt. Hier heb ik het lapje, hier heb ik het kantje. En kijk, hier is nog een voorbeeld van een gewone jojo en met een kantje. Het is gewoon een smal kantje, niet te breed, want anders dan zie je de stof niet meer. En bij deze heb ik ook een kantje gebruikt. Een leuk lapje stof en een kantje. Nou, nu gaan we deze maken. Kijk. Ik heb hier een gewone naaigaren. Een lapje stof. En een bandje. Nu hou je de goede kant van je lapje stof naar je toe. Kijk maar, dit is de achterkant, dit is de goede kant. En je legt het bandje langs de rand. En dan steek je van achter naar voren er doorheen. Kijk, ik heb in mijn draad een knoopje gemaakt, dus dan blijft hij netjes zitten. En nu volg je met dat bandje, volg je de buitenkant van je lapje stof. En dan naai je weer rijgsteken. Niet te groot. Ja, niet te klein. Nou ja, dat moet je gewoon zelf even uitvogelen hoe je dat gaat doen. Kijk, een rijgsteek. En dan naai ik iedere keer maar één rijgsteek tegelijk, want dan kan ik mooi het bandje langs de rand van het lapje stof vouwen. Kijk, het aardige hiervan is ook, als je het op deze manier doet, dat je dan de rafels eventueel van een lapje stof niet meer ziet, want die worden gewoon eigenlijk
weggewerkt, die verdwijnen achter je bandje. Kijk, en zo naai je gewoon rondom het bandje. Zo, ik trek het alvast een klein beetje aan. Zo. Kijk, van dan heb je straks dat het dan beter aansluit. Zo, we zijn nu bijna aan het eind. En zoals je ziet, trek ik al een klein beetje de draad aan. Zo. En nou, nu knip ik het bandje af. Zo. En zo dat het net iets over het begin heen valt. Zo. Zo. Kijk, en nu trekken we de draad aan. Zorg dat je een stevige draad hebt. En anders dan zou je een dubbele draad kunnen gebruiken. Zo, en dan een beetje plat duwen. Kijk, zo. Kijk, en nu naai ik de plooien vast. Zo. Dus dan krijg je eigenlijk nog een keer dat je het aantrekt, zo. En dan blijven ze mooi netjes naast elkaar zitten. Gewoon bovenin de plooi insteken. En dan aantrekken. Zo, kijk. En dan even afhechten. Nou, even onderin tussen steken en dan
knoopje. En voor de zekerheid nog even een knoopje. En dan steken we naar achter. En dan knippen we de draad af. Kijk. En dan heb je dus een tweelaags jojo. Zo makkelijk is het. Kijk. Een enkele en een tweelaags. Een enkele en tweelaags. Dat is toch wel een heel leuk gezicht, vind je niet? Nou, bedankt voor het kijken. En graag tot de volgende keer.